Hoe lang ben je al handboog aan het schieten? Nou, handboogschieten doe ik niet meer. Hooguit voor de hobby en met mijn kinderen wil ik het af en toe nog wel doen, dat is leuk. Maar ik ben in 2009 zelf gestopt als sporter. Ik heb het wel erg lang gedaan. Eigenlijk is handboogschieten mijn hele leven geweest als sporter. En daarna ben ik eigenlijk met mijn toenmalige coach zelf in het coachvak gerold met de opleiding die ik heb gedaan bij de Handboogbond. Eerst met Paralympisch coaching wat gedaan. Dat heeft niet zo lang geduurd. Dat had vooral te maken met mijn privésituatie toen nog, omdat ik ook een eigen bedrijf had. En daarna naar de jeugd toe gegaan en dat is eigenlijk waar ik echt ambieerde om met de jeugd te werken. En dat is opgegroeid tot nu, de seniorenploeg sinds 2013. En hoe ziet zo'n training met Ron er nou uit? Het verschilt heel erg. Wij zijn natuurlijk op een bepaald niveau waarin het technische aspect minder belangrijk is. Dus op een gegeven moment komt het echt op mentaal aan. En daardoor is een coach als Ron wel heel erg fijn die je dan uit die mentale comfortzone weet te halen. En handboogschieten is bij jullie dan ook echt een teamsport? We hebben een team-event. Dus als wij op toernooi gaan, dan heb je een individueel medaillekans, dan heb je een teammedaillekans en een mixed team medaillekans. Dat betekent dat je ook met een dame in een team staat, dus met een tweetal. En hoe ben je ooit in aanraking gekomen met de handboogschieten? Dat is via een buurjongetje geweest toen der tijd. Ik ben verhuisd naar IJsselstein vanuit Buggenum, wat meer Midden-Limburg. En toen was dat op een vrijdagavond dat ik bij een buurjongetje wilde spelen en die was niet thuis, want die was bij het boogschieten. En ach ja, daar kun je ook even naartoe, dus ik ben daar naartoe gegaan en zo heb ik de sport gezien voor het eerst. En nu wetende dat als je zeg maar op zo'n baan binnenkomt, op een club, ja, als je daar komt, je hebt het nooit gedaan, dan krijg je al vrij snel een boog in handen en dan mag je het een keer proberen. En het is gewoon hartstikke cool om te doen natuurlijk. Dus ja, zo ben ik daar ingerold en uiteindelijk bleek ik daar goed in. Wat vind jij van Ron als coach? Ron als coach? Ik ben zelf nog niet heel erg lang bij het team, is nu pas een jaar of 3. En zeker op toernooien ben ik heel erg blij als Ron achter me staat. Omdat Ron meestal wel de goede triggerwords weet te vinden om mij gemotiveerd te houden op wedstrijden. En ook af en toe op trainingen mij uit comfortzone weet te halen, waardoor ik wel beter kan presteren op de wedstrijden. En heb je daar nou heel veel focus voor nodig, voor handboogschieten? Ja, het is een hele trainbare sport, maar het is ook een sport die je ontzettend veel moet trainen. Dus heel veel herhaling, heel veel hetzelfde doen. Dat maakt het mentaal best wel ingewikkeld ook. Ja, op momenten dat het niet zo goed loopt, zul je even goed je uren moeten maken. Er is geen variatie, zoals met golf bijvoorbeeld. Ik sla een balletje weg en dat balletje dat landt altijd wel op een andere plekje. Waardoor je weer op een nieuwe situatie moet nadenken. Dat is bij ons niet zo. Dus die focus is wel echt nodig op echt wel uren per dag om goed te kunnen trainen. Dus dat is wel iets, dat is een eigenschap die je echt wel moet hebben binnen de sport. En wat zijn nou de sterkste punten van Ron als coach? Ron is heel erg doelgericht, dus op het moment dat hij ziet dat er bij mij iets misgaat, dan kan hij daar heel goed op inspelen hoe ik dat moet aanpakken. Het komt heel dicht bij jezelf. Je komt echt in jezelf om precies te voelen hoe het is. Je speelt niet over naar een ander. Met voetbal dan ben je ook al met de ruimte om je heen bezig. En met boogschieten ben je heel erg gefocust op het midden. En simpelweg wil je dat altijd op dezelfde manier raken. Het is geen dartbord waarin het soms handig is om op een andere plek te raken. Dat wil je bij ons in ieder geval niet op een andere plek raken. En ik zie dan allemaal van die schijven in de achtergrond hangen, maar ik zie ook dieren staan. Dus waar zijn ja, die dieren voor? Ja, eigenlijk is dat een soort van evolutie op de jacht. Soms in landen zoals bijvoorbeeld Amerika wordt wel gejaagd met een boog, maar in Nederland is dat helemaal niet. Er is binnen de jachtseizoenen die er zijn in sommige landen, heb je gewoon een paar weken per jaar dat je dat mag. Je kunt ook niet zomaar het bos in en alles neerschieten. Er wordt echt wel goed op gelet welke dieren wel en welke dieren niet. Dat is meer voor het preservation zeg maar, van het jachtgebied. Maar als je dus buitenseizoen bent en je wil dat blijven trainen, ja, dan moet je iets. En zo is dat ontwikkeld, waardoor ze nu dus die dieren hebben. En dat zijn gewoon schuime dieren van hetzelfde materiaal waar ze normale doelpakken van maken. Dus daar kun je gewoon op schieten, je pijl uithalen en gewoon weer opnieuw opschieten. Zonder dat het beest dood is of omgevallen. En uiteindelijk is dat ook een wedstrijdsport geworden. En een hele grote discipline, internationaal, ook nationaal. Zeker omdat je hier niet mogen jagen. Maar wel dit soort wedstrijden, die heten dan 3D.
En dan worden die gewoon in het bos gezet. En dan ga je met groepjes door het bos heen en dan kom je op een plek. En dan zie je dat beest staan. Dan moet je zelf inschatten hoe ver de afstand is. En dan mag je, afhankelijk van welke ronde je zit, mag je 1 of 3 pijlen op het beest schieten. En dan zitten natuurlijk wel schijven op met punten. En hoe is het nou als vader zijnde om met 3 kinderen deze sport als coach toch te doen? Niet makkelijker. Het is een stuk makkelijker als je geen kinderen hebt. Zeker omdat we natuurlijk heel veel reizen en heel veel weg zijn. Vind je het altijd vervelend als papa vaak weg is? Ja, Ja? Ben je wel blij dat hij weer terugkomt? ja. En waar ben je dan het meest blij mee als hij terugkomt? Dat we cadeautjes vrij krijgen, misschien. Maakt het wel lastig voor mijn vrouw. Hè. We zitten thuis met 3 kinderen. Waar je normaal de dingen samen kan doen, moet zij het dan even alleen doen. En dat is wel ingewikkeld. Dus als ik dan thuis kom, dan is het altijd weer eventjes even wennen voor iedereen. En voor kinderen natuurlijk ook. Maar houden jullie wel contact als jullie op reis zijn? Ja, en eigenlijk kan dat best wel goed tegenwoordig. En wat doen jullie altijd als papa weg is? Spelen. Spelen. En ook bellen met papa? Ja. Ja, Hoe doen jullie dan bellen met papa? met de telefoon. Maar tegenwoordig, zeker bij Europa, heb je natuurlijk gewoon overal internet met je mobiele telefoon. De kinderen weten niet anders dat je kan beeldbellen. Eigenlijk als die bellen, bellen ze altijd met beeld. En heb je veel meer gewonnen met handboogschieten? Ik vind van wel. Als ik terugkijk op mijn carrière als sporter, dan ben ik daar wel tevreden over. Het enige wat ik daarop mis is wellicht een Olympische medaille. Hè. In de tijd dat wij naar de Spelen gingen in 2004 waren we als team vooral echt wel goed genoeg voor een medaille. Daar werden we uiteindelijk 5e. Dat is iets wat nog wel echt wat ik mis. Iets wat ik vooral ook binnen het coachingvak probeer op te lossen voor mezelf. Hè. Want uiteindelijk is het ook als coach heel mooi om sporters te zien winnen en is het ook best een deel van jezelf. Dus ik hoop dat we, mede met Steve en de jongens die we op Papendal hebben, dat we dat in ieder geval kunnen oplossen. Dat zou ik mooi vinden, maar voor de rest heb ik wel de medailles op de WK's en op de EK's en op de kampioenschappen gewonnen. Ja. En zou je handboogschieten als gevaarlijke sport omschrijven? Nee, absoluut niet. En loop je nou makkelijk blessures op met deze sport? De sport is op zich niet per se heel erg blessuregevoelig. De nek is altijd wel een aandachtspuntje, de schouders. En bij mij is het momenteel mijn vingers die een beetje aandacht nodig hebben. En mis je het nou zelf om als sporter actief te zijn of ben je liever als coach? Nee, ik mis het niet. Laat ik zo zeggen, ik mis niet de sport zelf. Maar dat komt denk ik omdat ik... je bent op een gegeven moment zo druk en ook met de sport. Ik heb ook een eigen bedrijf binnen de sport. Dus ik zit eigenlijk altijd in de handboogsport. En ook als coach, ik mis wel, laat ik zo zeggen, de competitie. Of de wedstrijd zelf. Hoe zie je de toekomst van de boogschietsport voor je? Op zich positief. We zitten echt in een hele goede flow als sport. Hè. Olympisch zitten we er gewoon goed bij. De sport ontwikkelt zich heel sterk. Laten we het zo zeggen. Het is in de huidige tijd als sporter veel interessanter om boogschieten te doen dan dat het in mijn tijd was. Nu is prijzengeld gaat echt omhoog. Sporters kunnen er, naast dat ze ook wel ondersteuning krijgen van de NOC, kunnen er evengoed, de absolute toppers, best goed geld aan verdienen. Dat is al mooi. Nou, dat betekent wat. Hè. Ik bedoel, het is niet dat het geld vanzelf ontstaat. Dat wil zeggen dat er een soort van economie omheen ontstaat. Dus de merken die gaan meer verkopen, er komt meer concurrentie. Merken willen heel graag dat toppers zoals wij die hebben met hun bepaalde merk schieten. Nou, die hebben daar steeds meer voor over. Dus dat is heel interessant en dat betekent dat het dus ook economisch waardevol is. Een bedrijf binnen de handboogsport kan gewoon heel goed geld verdienen. De sport wordt steeds groter, steeds meer mensen doen het. En dat vind ik ook interessant aan een sport. Dat maakt dat het gewoon op een andere manier ook leuk is. Het gaat zich niet alleen om de sportieve kant, het willen winnen, maar economisch ook prettig.
benen naar mij toe. Zo ja, we staan altijd haaks naar het doelpunt toe. En in principe blijf ik altijd rechtop staan. En eigenlijk is dat de basis. Dan heb je in principe een mooie T-vorm. Nou, we zullen zo wel zien als je de boog uittrekt dat dat wat lastiger is om dat vol te houden. Maar we gaan het toch proberen. Hier mag je de hand in houden. En deze probeer je dan tegen je wang aan te houden. Zo ja. Volgens mij schiet ik hem nu al naar de tweede rij in plaats van aan die kant. En dan ga je met je rechteroog, dus je zit aan deze kant, ga je over de pijl heen kijken en de pijl naar het midden toe uitlijnen. Dus over de pijl heen, op het geel. Als is goed en dan laat je los. Kijk. Oh, hij zit nog heel slecht ernaast. Ja. Ook weer zo. Met je rechteroog over de pijl heen kijken. Naar het midden. En loslaten. Over de pijl heen kijken. Naar het midden toe. Hey, ik denk dat ik mijn passie gevonden heb. Verder uittrekken. Ah, ziek idee. Goed benaderd.